Hofkar is een heel leuk programma van Poont. Dat wordt uitgezonden na Nieuwsuur. 2 weken voor de gemeenteraadsverkiezingen van 16 maart. En de Hofkar gaat Rutger normaal op stap met politici uit Den Haag. Maar dit keer gaan we het hele land in en stappen gemeenteraadsleden bij hem in de auto. Het programma gie ook bij Aantjelle Soepoerdel. In zijn wemplak naar je wier. We dachten heel vaak bij gemeenteraadspolitiek kiezen nationale omroepen toch voor de lijsttrekkers uit de Tweede Kamer. Omdat ze bekende koppen op televisie willen. En wij denken dat de kijker ook echt wel geïnteresseerd is in wat de gemeenteraadsleden zelf te zeggen hebben. De lokale politiek. De vorige verkiezingen 4 jaar geleden is bijna 1/3 of misschien zelfs meer dan 1/3 van de stemmen naar lokale partijen gegaan. Dus niet eens naar nationale partijen. Dus wij dachten laten wij al die mensen eens even gaan opzoeken. We hebben een te gekke bus geregeld voor Rutger. Heel wat anders dan zijn normale Hofkar. En wat je merkt als 2 mensen in een auto stappen, is dat er een hele andere gespreksdynamiek ontstaat dan wanneer je ze in een studio neerzet. Dus ik verwacht dat er heel veel de naakte waarheid gesproken gaat worden.